Wij doen nu 3 jaar ons werk op Bonaire en op Saba en Stesia. En dat bestaat eruit dat we 2 keer per jaar de afgelopen jaren op bezoek zijn geweest. Omdat we het belangrijk vinden dat we zelf spreken met de mensen die vragen hebben en klachten hebben. Het is voor ons ook belangrijk om op de eilanden te zijn, omdat we dan kunnen praten met de gezaghebber, met de ambtenaren en kunnen praten over verbetering, klachtregelingen, dingen die opgelost kunnen worden en zelf kunnen zien met onze eigen ogen en luisteren met onze eigen oren over welke stappen er worden gezet om die verbetering te realiseren. Daar heb ik geld voor nodig als ombudsman. Het kantoor heeft dat geld gewoon nodig om die reizen te kunnen organiseren, om de klachten te kunnen behandelen, om de mensen die klachten behandelen te kunnen betalen. En ik heb gevraagd aan de minister om een bedrag van ongeveer 350.000, 400.000 euro. En ik heb als reactie van de minister gekregen, er is 250.000 euro beschikbaar. Ik heb daarvan gezegd, dat vind ik prachtig. Dat is ook goed besteed, dat geld, maar ik heb iets meer nodig. En toen ben ik gaan rekenen om te kijken of ik ook nog in het najaar, in november, naar Bonaire zou kunnen reizen. Want in maart zijn de collega's geweest, een week op Bonaire, een week op Stesia en een week op Saba. Hebben gesproken met de mensen, klachten mee naar huis genomen die we ook behandeld hebben. De uitkomst van de rekensom is dat die 250.000 euro echt te weinig is. Dat ik daarom in november niet kan komen. Maar volgend jaar heeft de minister gezegd, je krijgt weer 250.000 euro. Dan gaan we in ieder geval in maart weer zo'n bezoek afleggen. 6 van de collega's. Ik wil zelf ook heel graag een keer naar de eilanden komen om te spreken met iedereen. En dat gaat volgend jaar echt weer gebeuren. Tussentijds probeer ik het natuurlijk zover te krijgen dat ik genoeg geld heb volgend jaar om 2 keer naar Bonaire te komen. Dat is wat ik echt heel graag wil. 2 keer een week om met de Bonaireanen zelf aan tafel te kunnen zitten en over de klachten en de problemen te spreken. Nou, wij gaan natuurlijk wel met ons gewone werk door. Hè. Dus als iemand een klacht heeft of een verzoek of een vraag en ons een e-mail stuurt, en u kunt op onze website al die adressen prima vinden, dan worden die klachten gewoon behandeld en in behandeling genomen en dan gaan we ermee aan de slag. We kunnen ook gebeld worden. Ook dan gaan wij gewoon met de vragen die mensen hebben, gaan we aan het werk. Wat er niet kan, dat is dus met de mensen zelf spreken en een bezoek afleggen. Dat is net even te lastig in dit jaar. Maar we blijven ons werk gewoon doen, maar dan wel op de afstand tussen Bonaire en Nederland.